Dag meneer. Goedemorgen. U zoekt een plekje voor onze camping? Jazeker. Oké, kan kom in. dat? Oké. In mijn eentje op pad zijn we beland op een camping in het land van Katzand. Peter, is er nog een plaatsje vrij? Nee. We zitten echt helemaal vol. Vanaf de hemelvaart is het vol tot nu en dat blijft nog enkele weken aanhouden. Gezien het weerberichten gaan we nog tot september vol zitten. Wat betekent vol? Hoeveel plekken heb je? En 45 plekken, het zijn allemaal bezet op het moment. Mag ik met mijn eentje op jouw camping rijden en mensen interviewen wat ze vinden van de streek? Ja, dat is goed. We lopen een rondje over de camping, kan even kijken, kan even de filmopnames maken. En misschien een paar mensen interviewen of ze van de streek vinden en wat deze camping vinden. Vind ik leuk. Nou, rijd ik nu met mijn eentje de camping op om de mensen te interviewen. En hoe heet de hoeve? De Essenhoeve. De Essenhoeve is vernoemd naar de essen, vele essen op de camping. En daar hebben we de Essenhoeve van gemaakt. En zodoende is het zo gebleven. Nou, ik ben zeer benieuwd. We gaan op pad. Nou, hier zijn we bij de eerste campinggasten. Goedemorgen. Goedemorgen, Adrie. Dag Adrie. Hallo. Goedemorgen, Anjoke. Ik ben Jan. Nou, kom er gezellig Zeg dat je in je bij eentje bent, kom er even bij. Joh. Nou, dan gaan we met z'n drietjes verder. Oké. Gezellig. Nou, Anjoke en Adrie, hoe zijn jullie hier verzeild geraakt? Ja, nou, we komen hier eigenlijk al een fors aantal jaren, vanaf dat onze kinderen klein waren. En de keuze voor Katzand was eigenlijk min of meer omdat we een hond hadden. En hier mogen de hond op het strand. Ja, toen was de camping zoeken en toen reden we hier voorbij. Er werden 2 veulentjes geboren in de wei hiervoor. En toen was de huidige boer, zijn vader, was hier nog aan het boeren. Die hebben een kaartje gestuurd van mogen we volgend jaar komen kamperen. En zo is het begonnen. En waar komen jullie vandaan? Amersfoort, in het midden van Nederland. Maar Amersfoort is toch ook mooi met allerlei bossen en zo? Ja, dus we zitten het hele jaar in het bos en nu even aan het strand. Nou, wat trekt u aan in het strand? Ja, de zee natuurlijk, de getijden, het water, de golven, maar ook het feit dat je op het strand kan zitten. Je kunt er spelletjes doen en met de kleine kinderen is het een schepje mee en water en ze zijn zoet. Het is de hele dag feest. Volgens mij zijn jullie al een sportief paar. Ik zie een rugbybal liggen. Ja, dat klopt ja. Rugby is mijn passie, dat is inmiddels ook mijn beroep. Ik ben een rugbytrainer, rugbycoach. En wat leuk is aan een rugbybal, je ziet altijd kinderen kijken van wat heb u een rare voetbalmanier. En dan ben ik met ze aan het spelen en aan het rugby leren en een beetje spelletjes aan het doen. En zo heb je ook meteen contact met iedereen hier op de camping. Dat is ook weer een leuke bijkomstigheid. Want ja, zo'n bal daagt wel uit tot contact met elkaar. Nou, dank jullie wel voor het gezellige samen zijn. Ik heb heel wat opgestoken en ik hoop van de kijkers ook. Hey Jan, wil je een stoeltje bijschuiven? Kom je er gezellig bij zitten? Nou, dat vind ik wel heel gezellig Ja? dat ik bij Jeannette en Jan Ja. in het midden mag zitten. Ja, wil je in de zon of in de schaduw? Maakt mij niet uit, wat jij wilt. Hoe komen jullie nou zo vanuit Emmen naar Katzand? Ja, daar is een reden voor, hè? Want ik ben hier geboren in Zeeuws-Vlaanderen. Mag ik eens vragen, hoe is uw meisjesnaam dan, achternaam? Woltering. Bekend? Ja, familie woont hier nog? Ja, aan de overkant op Walcheren wonen ze dus. En daarom daar ga ik natuurlijk graag naartoe en daarom is het heerlijk om hier te zijn. En hoe lang zitten jullie al op de Essenhoeve? Ik geloof iets van 17 jaar. Komen we hier ieder jaar overzomeren. En dat bevalt nog steeds prima. En wat trekt u er dan het meeste in het land van Katzand? De rust, de wijdte en het heerlijke van toch van alles hebben bij de hand. Lekker fietsen, naar het strand gaan, zwemmen. Maar je kan ook als het wat slechter weer is gewoon leuk naar plaatsen als Sluis en Weskens en waar je ook naartoe wilt, vlakbij België. Dus dat trekt ons wel. Oké, nou dankjewel. Wij gaan weer verder op pad. Dankjewel Jeannette. Graag gedaan. En Jan. Veel succes Jan. Hè? Oké, dankjewel. Op de fiets.
Tot ziens. Tot ziens. De Essenhoeve in Katzand, in het land van Katzand. Altijd wat te doen en weer in mijn eentje op pad.